7 september. Psalm 103, vers 5 gaat nu verder. Er komt weer een nieuwe zegening aan. We hebben de eerste zegen gezien van vergeving, de tweede van genezing, de derde van ontkoming, verlossing en de vierde van kronen, van verhoging. En nu gaan we het hebben over die uw mond verzadigt met het goede en uw jeugd vernieuwt als die van een arend. Uw mond wordt verzadigd. Verzadigd, dat betekent dat het overvloedig veel zal worden. Uw mond. Dus wat u uitspreekt. Wat u hebt ontvangen en dat gaat u uitspreken. U gaat het aan mensen bekendmaken, maar u maakt het allereerst bekend aan God. Want, loof de Heere mijn ziel en al wat in me is zijn heilige naam. We gaan God allereerst danken daarvoor en hem de glorie geven. En dan wordt er gezegd, dan door die zegeningen van God wordt onze mond totaal anders. Sommige mensen hebben een verkeerde mond. Die spreken naar de omstandigheden, die spreken naar de problemen, die spreken naar alle lasten en alle zorgen. Maar u kunt ook een mond hebben die verzadigd wordt met het goede wat God geeft. Die zegeningen die we hebben opgenomen, die zegeningen, die moeten in uw mond komen. Daarmee moet u God eren en prijzen. Halleluja. En als u dat doet, als u daarmee gaat beginnen, als uw mond over de verzadiging van het goede van God gaat spreken, dan zal uw jeugd vernieuwd worden als die van een arend. Dus door die vier geweldige zegeningen die God u geeft, dan komt het dat uw mond veranderd wordt. En als uw mond veranderd wordt, dan wordt uw jeugd, uw leven, uw ziel, alles wat in u is, die wordt totaal vernieuwd. Niet hersteld, nee, vernieuwd. Er komt een totale vernieuwing vindt er plaats in uw leven. Uw geest is vernieuwd. Uw ziel zal vernieuwd worden. En uw lichaam zal vernieuwd worden. Als een arend. Een arend die de kracht van het leven weer door zich heen voelt stromen. En u zult diezelfde kracht van God in u gaan ervaren. Dit is Gods plan. Deze 5 versen, leer die uit het hoofd. Proclameer die teksten. En vertel het tegen iedereen. Vertel het 1 aan God. Vertel het tegen jezelf. En vertel het aan andere mensen. God zegen je. Een fijne dag.